We hebben Whiz hier gevonden bij de duikboot. Maar hij mist nog een onderdeel voor zijn duikboot. Waarvoor we weer een enorm eind moeten lopen. Naar een plaats waar we geen checkpoints gevonden hebben tot nu toe. Dus ja. Dan is het gewoon lopen. Loopt dit handje een beetje snel? Daar heb ik nu niet naar gekeken. Ik denk dat hij met Jut sneller loopt. Hé, daar staat die grote dude. Hij kan mij een skill leren. Grote dude. Leer mij een magische skill. We hebben hem eerder gezien, hè. Dat hij gewoon random verschijnt. Om mij skills te leren. If you close your eyes hard enough to reality, your mind opens to let memories in. That's one way to remember what's forgotten. Ik wil dodgen, maar dat lukt mij niet. Hij hit mij gewoon terwijl ik dodge. When an unwanted memory intrudes on the mind, it is a natural. Ik heb verloren. Or just change it. Tijdens het doen van een dodge roll word ik alsnog gewoon gehit. Dus dat was niet de tactiek. There's no doubt that what you remember makes your future different. Ook door te verliezen krijg ik gewoon de skill. The automaton's health injector. That will be useful. Automaton health injector. Dat is handig. Maar ik heb nu, ondanks dat ik die fight verloren heb, heb ik toch iets gekregen. Dat is nice. Nou, we gaan naar de grease sprinkler. Tenminste, we gaan naar Chu-Chu at the end of the line om daar de grease sprinkler te halen. Daarmee kunnen we de openingsdeur, de hatch, openen van de onderzeeër. En daarmee kunnen wij naar de 4e en laatste World Eater. Dat is de gedachte. De gedachte is ook, waar zijn fast travel paaltjes? Ik mis ze. We moeten een beetje avontuurlijk door de wereld lopen. Is ook niet verkeerd. Die berg is te steil. Ik moet er omheen. Ook geen probleem. Kunnen we een beetje van de omgeving genieten. Is ook wel wat waard. Vijanden. Daar ren ik gewoon aan voorbij. Ik laat me niet intimideren door die rare beesten. Wat denken ze nou? Oh. Die had ik niet gezien. Ik liet me daar een beetje door intimideren. Maar we rennen gewoon door. End of the line. The end of the line. Bet you can find Chu-Chu here. Chu-Chu. En een save point. Lekker. Ja, die oliespuit. Dat is de grease sprinkler. Maar we hebben ook een save point. Dus daar worden we blij van. Dan kunnen we fast travelen indien nodig. Let's see. Dat missen we toch elke keer, hè? Nou, Chu-Chu. Chu-Chu knew you would make it to him one day. All you had to do was follow the steel path. The rails might be getting rusty, but eventually they all converge on him. Claims rails are like rules. If you follow them the way you're supposed to, everything good in life can roll your way. Says you followed the rails to where you need to be, but tracks have switches in them too.
The question is then, will you keep on the same track or look for a way to hit that switch? You seem like you're on the right track already. He just hopes you don't get sidetracked onto a darker path. Whichever way you go, he wants you to know that the rails never steer you wrong. Stick to them and they always bring you right to where you're meant to be. Wants to know if you've ever regretted taking one track in life instead of another. Nee, ik heb Would you switch geen tracks spijt. or keep chugging along the one you're on? We hebben altijd de light choices gekozen. Likes your sureness, the way you keep at it like a chug-chug with no way to reverse. Seems like the world came out of its rut and is chugging toward higher ground again. Can't thank you enough for hitting the brakes and working to turn the world chug around. But let's not get derailed. Says Allemaal it's surprised treingrapjes. to see anyone this far out, but sometimes the wrong train does take you to the right station. As you can see, he didn't plan to make a stop here, but now that he had to, he's really happy to see you. He says his name is Chu-Chu. He's been off track since the world started dying, but he's trained his mind to stay positive regardless of the situation. Says sometimes life runs off the rails, but it's always better when they're good and greased. He's convinced the tracks are like the paths our lives take, and you must deal with the outcome, even if you didn't lay them yourself. This time, though, he was Wijze lessen. sidetracked and needs a new wing nut to get back on track. Wing nuts are easy to find. Die moeten wij gaan vinden natuurlijk. In front chugger out there. The challenge is taking them off, so he's happy you're here to do it for him. Is goed zo. Says he knew you would, like he knows the way the rails run. Broken wing. 1000 meter. Ze zeggen, die dingen zijn in de buurt. 1000 meter. Is dat ja, gewoon de weg volgen. Ja. You're in charge of that mount. Act like it. 1000 meter. Look for a wing nut in the chug tunnel. Chuk chuk. Pam pam pam. Pam pam pam. We lopen lekker op onze budget. En we zien hier een paar tunneltjes, een paar torentjes. Ik hoor beesten. Die skip ik gewoon. Look for a... Hey, het begint te regenen. Ja. Ik hoor regen en ineens zie ik ook regen. Oh, dit is misschien een probleem. No problem. Spant hij ook achter mij als ik hem stun? Nee. Oh. Ik loop bijna van die brug af. Vijanden? Nee, vrienden. Wonders at how you think you might actually do some good. Says you should take it easy. Sowieso. In deze grot ga ik een wingnut vinden. Treintje. Loertjes. Oh eens. Ziet er goed uit, is bijzonder slecht. As long as karma exists, the world changes and we change with it. Find a way. Ja, moet naar beneden. Kijk, daar was ik al bang voor. Vijanden.
Oh. Gebruik de speciale skills. Baats. Wat is dit? Een kistje met een vlammetje erop. That's not too bad. Incendiary module. Er zit een cooldown op. Ja, 3 minuten cooldown. Oké. Nice. Volg de looproute. Grote kist. Een muts. Ook slechter dan wat ik heb. Healthkistje. Altijd handig. Deurtje. Gaat open. Kunnen verder omhoog. Oh eens. Kijk, hij probeert zijn stoer te doen. Moet hij niet doen. Moet hij niet doen. Stoer doen tegen mij. Bonkhammer. Een botje. Might not need that now, but you will later. Deur open. Een plombe. In het vuur lopen is meestal niet zo verstandig. Those skulls aren't going to crack themselves. Snelle attacks. Snelle attacks, hij is ook dood. Op naar die wingnut. Hier kan ik doorheen. Hier is weer een deur, die kan ook open. The hours fly by in the dark. Ik heb iets geopend. Stroom erop zetten. Zo. Extreem moeilijke puzzels dit. Kan ik hier door de tunnel? Return to Chu-Chu. Oh, ik heb dat ding al gevonden. Kan ik fast travelen vanuit de tunnel? Denk ik niet, hè? Nee, ik moet eerst uit de tunnel. Dit ding zat in die trein. Return to Chu-Chu. Maar daar kunnen we wel mooi naartoe fast travelen hier. Hoppakee. Chu-Chu. Graag gedaan, jongen. Chu-Chu says he knew you'd come through. If someone makes a stop at your station, it's for a good reason. But he understands no one gets their tracks greased for free. Why? He'd be happy to part with his spare grease sprinkler, as he believes it's a great fit for any of your business that needs to be unstuck. He keeps it safe in a box on the handcart, in case of emergency. Waar is het? It's on the cart. He wants to keep it close by. In general, you won't have much time to act in case of an emergency. Nee, dat geloof Chu-Chu ik. says you should help yourself to the grease sprinkler. Ja, dat is goed. Dat doen wij. It's a versatile tool from the bygone, a last of its kind, so don't let it go to waste. He's convinced you'll put it to good use, as there are lots of stuckies out there that need greasing to open. Seems glad you think so. You're on the right rail. Chu-Chu says he can't wait to get out of this place. Says talking to you was interesting. Nou, graag gedaan, Chu-Chu. Geef me je apparaat.
Hoppakee. De extra grease sprinkelen. Lekker man. Leveltje You up. shouldn't worry about smashing up the box. Chu-Chu has no use for it now. Chu-Chu says he feels strongly about helping his next, just like you did for him. He's convinced there was a bigger reason you met. Sometimes the wrong train will take you to the right Ja, dat place. zei hij net ook al. He believes you've got what it takes to make a difference. He's witnessed it himself. Says fate is like the rails. They lead in certain ways, and you can only fight that for so long if you want to get anywhere. Chu-Chu's thrilled you found the Ark. Just imagine how much faster than a chug that thing must be. And no rails needed. Needs no rails, no roads, nothing but air. The world's on the mend, so no need to leave it. But just think of all the Hij wil ook mee. places the Ark could take you. Says he's happy to see the Ark in your hands. Knows you'll go great places with it and do some good. Wonders who you might call aboard the Ark with you. Kijk, hij wil ook mee. Jij mag mee, Chu-Chu. Je bent een strijder. Hup, dit is allemaal weer precies letterlijk dezelfde tekst als de vorige 4 After keren. spending a life on the rails, he's eager to ride the skies with you. Just let him pack his rollerboard and he'll roll aboard. Chu-Chu says he's ready to pack up and leave. Hopes to see you again soon. Dat komt goed, Chu-Chu. Level up. Hoppa, 2 upgrade points. Unarmed attacks. Ja, dat is allemaal niet zo heel spannend. Melee weapons, damage increased. Daar zouden we misschien nog wel wat aan kunnen hebben. Maar we hebben de sprinkle greaser gevonden. Dus die brengen we nu weer naar Whiz. Dan gaat hij die duikboot voor ons maken. En daarmee kunnen wij naar die bosfiguur. Whatever you do, do it right. Or don't do it at all. Whiz. We hebben de sprinkle greaser voor jou. Hoppa. Duimpje omhoog. Whiz says that there's no plan to confront the Merkpuff until the octopod is properly armed. He's happy to tell you that the cannon he's been working on now just needs ammunition. He Natuurlijk. says his old friend Boom makes all things that go bang. Hé, maar Boom hebben wij al ontmoet. There's a rumor that some of Boom's pyro sticks shot off and are out there roaming free. You should keep an eye on the horizon for pyros. If you're fast, you have a shot at catching some of them before they go off. We hebben Boom al ontmoet, toch? He's a peculiar little fellow that's been fiddling with splodies since he was a kidling. It runs in his blood. Their family recipes pack a punch. Find a pyro stick at the bank plant. Er is hier gewoon weer geen fast travel. Hè? Nee. Maar goed, we gaan dan toch maar weer hier vandaan daar naartoe. Dat ding voorbereiden. En dan kunnen we in de volgende video met die onderzeeër de strijd aangaan. Find a pyro stick at the bank plant. Can't spawn. Waarom niet? Hier, BioMutant. Meekomen. Rennen. Rennen. Naar de bank plant. Die elanden die maken ook bijzondere geluiden. Wat is dit? Een kerkhof. Goeie naam ook. De Bank Plant.
Good ridey beast. No hurty. Oh eens. Gekke vijanden. Find a pyro stick at the bank plant. Snuddel. Oh, hier is iets gaande. Hier. Oh, ik druk de verkeerde knop. Flikker naar beneden. Kut. Ik ga verdrinken. Ik ga niet verdrinken. That there is a fume foundry where toxanol processed go juice. Moet ik daarin? Kan ik daar veilig in? Nee, radioactive zone. Ik moet daar omheen. Ik moet daar omheen, ik hoef daar niet in. Nou. Nee, kijk, ik moet er omheen. Oh, ik krijg hoofdpijn. This is a radioactive zone. It's not healthy to go too far in without protection. Ja, daar moeten we een radioactivity suit voor vinden. Nou, dat komt wel goed. Dat komt wel goed. Ik moet hier over deze brug. Dat komt ook wel goed. Met Jude meekomen. Find a pyro stick at the bank Move plant. before it decides to have lunch. Zijn dit vrienden of vijanden? Dit zijn vrienden. Ja. Dit zijn vrienden. That's a bang plant where toxanol used to make all is sorts het? of splody things before it blew up in their faces. Oh, het is een bijzondere man. Wow, wow, wow. Hij schiet met een laser. Hij is ook dood. Probeer het stoer te doen, die man. Moet hij niet doen. Niet tegen mij. Find a way to blast open the bank plant. Oh. Hallo? Ja, ik wou net zeggen, ik druk op die knop. Maar... Hij is getötet. Interact. Oh, ik ga aan die raket hangen. Dit is een bijzondere techniek, dit. Dit is een bijzondere techniek. Kijk eens. Maar het werkt wel. Het werkt wel. That looks like an unbanged pyro stick on the loose. Better catch it before it goes off. Vuurpijlen. Wat? Oh, ik moet die dingen uit de lucht pakken. Ja. Ja. Every day is a new chance to fulfill your destiny. Return to Whiz. Kogels voor Whiz hebben we ook gepakt. Fast travel naar Whiz. Whiz. Dus nu hebben we de machine gerepareerd, de ammo gevonden. Dan kunnen we de strijd aangaan, denk ik. The pyro sticks will cause a bang, but targeting is on you. At least now you have a chance to hurt the merc puff where it counts. He hopes so, as there's no plan B
or more correctly Plan C, out of date has named this Plan B. Plan A was to take on the World Eaters by foot, or flaps in this case. Turns out swimming down there was a bad idea. Ja, dat geloof ik. Whiz has been working on another cannon, but instead of pyro sticks, it squirts guppos, scaly distractions for anyone with an appetite disorder, and irresistible for the merc-puff in particular. Seems the best way to find guppos is go talk to Gil. He has a natural sonar and knows where the guppos sub the surf. This means you'll have to go visit Gil Burblebottom. Find Gil and he'll be able to tell you where to find the guppos. He used to run a pet shop stocked with guppos, but since they've become more difficult to find, he's diverted his attention to make them grow in numbers instead of giving them away. Oké. Dus wij zijn nog niet klaar. We moeten ook nog het distraction apparaat vinden. Oh, dat is letterlijk achter de Fume Foundry waar ik net geweest ben. En waar geen fast travel point was. Dus, we gaan daar maar weer een checkpoint van maken. Kan ik mijn wapen nog wat beter craften? Je weet maar nooit, je weet maar nooit. Zit er nog verbetering in? Heb ik nog nieuwe items? Nee. Small clip had ik gevonden. Nee, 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 nee. Meer top damage. Nee, hetzelfde. Nee, dus schiet niet op. Geen betere craft dingen. Als ik een nieuwe range wapen craft, kan dat ook nog. Select base type. Guns, rifles, shotguns, automatic rifles. Dat is gewoon lekker maaien. Shotgun, 500 base damage. Dat is ook wel nice, hè? Een rifle, ze maakt dan een sniper mee of zo. Automatic rifle. Dus kijken. $49 is de hoogste. 55, pijpstok. 67, lekker hoor. An approved improvement. 91, 93, 97. Kijk, maar zo craft ik dan een automatisch wapen. In plaats van een shotgun. This is turning out to be quite an expedition. Ik heb een sniper. Ik heb die shotgun. Een rifle. Deze heb ik net gemaakt. Plomb bull tyro. Ziet er ook effectief uit. Maar mijn shotgun is mijn go-to ding. Hè. Super effectief. In de volgende video gaan wij op zoek naar Gil. En die gaat ons helpen aan guppo's. Dat is het plan. Wij zien jullie graag dan. Bedankt voor het kijken naar dit deel. En graag tot de volgende keer. Bam.